Fame suka money na so nga alento. Dat tem ga also misschien. Je begrijpt, maar voor net dat misschien me gebruik me airco herneti. Ik had eigenlijk ook zoiets, maar ik zie dat ik het voel in mijn zak. Dus ik ben gaan bezuinigen op allerlei manieren. Lichten uitdoen. Als ik de radio niet hoef te gebruiken, dan gebruik ik hem niet. Niet een ieder is bereid om die overstap naar het nieuw systeem te maken. Er zijn ook redenen waarom er bewust niet ervoor wordt gekozen. Mino ma bezuinig jaren. Lukano asana no lantikantoro ma ba oso. Mek de ma bezuinig na de lantikantoro no. Luk van mij zoeken mijn money. Mi wan geniet mijn money taka oso ta mi op een airco vrijta. No tak na flanti. Me gebruik gratis airco. Maar het blijft een feit dat het gebruik van een airco de energiekosten flink kan laten toenemen. Tenminste als het niet efficiënt wordt gebruikt. Nu maak ik hem alleen maar 's avonds aan. En ik doe het een paar uren voor ik ga slapen. Waarom? Om zodoende te bezuinigen. Want om eerlijk te zijn, de afgelopen maanden heb ik wel ontzettend veel betaald voor stroom. Hier heb je dat de compressor erin zit. En hier heb je de gedeelte waar hij koeling zou moeten produceren. In het programma Stroomtori gaan deskundigen van de IBS in op dit onderwerp. Dan wordt er duidelijk aangegeven hoeveel een klant kan besparen en hoe de besparing steeds meer voordeel met zich meebrengt. Dat die meer stroom gaan gebruiken dan als we bijvoorbeeld een inverter unit zouden toepassen. Ook bij het aanschaffen van elektrische apparaten is het voor de klant belangrijk om te weten wat het verbruik van zo'n item is. Dit wordt ook op de items aangegeven, waardoor het voor de klant makkelijker is om te bepalen of het apparaat in het budget van de klant past. Allereerst, wanneer je het apparaat aanschaft, moet je dan letten op de Energy Star label. Is een blauwe label die de meeste apparaten die energiezuinig zijn, mee komen. Verder kan je ook dan kijken naar, bijvoorbeeld bij ijskasten heb je dan type A, type B. En als je zo'n type apparaat koopt, dan weet je dat het een energiezuinig apparaat is. Met de voorlichting van de NVIBS kunnen klanten bewuster omgaan met het verbruik van energie en kan verspilling worden ingedamd. Uiteindelijk ligt het aan de klanten zelf om het verbruik onder controle te hebben, om hoge stroomrekeningen te voorkomen. En daar is een deel van de samenleving zich al degelijk bewust van. Want hoe dan ook, je gaat moeten bezuinigen als je wilt uitkomen. Ik wil uitkomen, dus ik bezuinig. Hoe vaak draait u uw airco aan? Alleen s'avonds. Waarom? Omdat ik moet besparen, toch? EBS. Het is een kwestie gewoon leren. Het is alleen een knopje omdraaien, uitmaken.